Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Hielkema en Haima en .nl. Goejoen, welkom vanuit de Fluzen. Welkom bij het Scootjesjournaal. Want van de middag wie hierachter alweer de 6e wedstrijd van de SKS. En de komst staat gewoon hield iets meer tekening in de strijd. Aan de kop van het klassement liep het vooral te gaan vooralsnog tussen Snits en Akkerum. Maar waar weet komt er nog een derde scootje bij. Daar zullen we aan hoe praten hier op de Battenvier. En dat doen we onder andere met Harmen Brouwer, tjinwurg bemanningslid bij het scootje van Heerenveen. Hij 2 jaar op het scootje van Drachten is hij nou weer waarom op zijn oude leefde. En met Volkert Wesseling, theatermakker, cabaretier. En hij doet weer in de wondere vrood van het scootjesjoen. En Joert gaat hij op ziek naar het mysterie van de pijlstok. En voordat je dan net wisten, we zijn Joert in Eerlehuizen. Bij 350 inwoners is Eerlehuizen het liefste dorpje dat we ondoggen bij de SKS. De oorspronkelijke naam van Eerlehuizen die trouwens Nijengeer. Maar ja, er zijn nog 2 plakken in Friesland met die namen. En dat is onhandig. Dus dan maar Eerlehuizen. Op dit thuis zijn er 20 huizen te kopen in Eerlehuizen. En dit is de juiste. Voor 6 hele ton haast dit huis onder Joop Zweitser stritten. Eerlehuizen had net een eigen scootje. En dus binnen inwoners van Eerlehuizen supporter van... Grauw. Lemmer. Nou, lang weer. Want wij vinden het zwaantje zo mooi teken, zeilteken. Eerlehuizen is ook het plak dat de skippers na de finish zo gauw als mogelijk weer voortwollen. Dat had niet met Eerlehuizen te krijgen, maar met het feit dat ze zo gauw als mogelijk door de sloers bij Staren wollen. Want ja, morgen wordt de Westfield. Hier wie de jouwer, hier op de Fluzen de sterkste. De vraag is vanzelfs, waar wint het Joert? Nou, lang weer. Het zou leuk zijn als lang weer wint, hè? Ja, daar gaan we voor. Nou, waar wint Lang Warwol van een beetje. We zullen net al te volle verklappen. Harmen, mooi dat je er bent. Ja. Volkert, eens gelijks natuurlijk. Ja. Maar Harmen, na 2 jaar Drachten, nou weer waarom op die oude leefde het scootje van Heerenveen. Ja, klopt. Waarom die keuze? Na die keuze, ik heb goed in hoe is maar Jeroen Pietersma vorig jaar hebben we afscheid van elkaar namen. En nou, die toch, denk ik om eerlijk te wezen, net helemaal mijn ding, het adviseurschap. En nou ja, ben ik weer waarom naar Heerenveen gegaan. Nou ja, hartstikke mooi natuurlijk, maar de resultaten zijn net zoals ze wezen, maat. Nee, dan zien we het absoluut potverdorie. Ja. En Volkert, heb je al je vragen gekregen van joggers. Ja. En Joert is het mysterie van de pijlstok oplossen. Ja, dat wie echt, ik heb de 3 verschillende vragen ook kregen. Dus dat heel veel mensen weten dus net van hoe dat nou zit met het pijl. Dus daar ben ik Joert de hele dag maar aan de gang geweest om dat uit te zoeken. Oké, nou, Ja. ik ben met een hele duif vernedig, jongen, allemachtig. Ja. We gaan eerst eventjes naar Arjen Bosselaar, want onze verste verslagjouwer zit ergens, maar ja, waar? Arjen? Arjen, ik sta in de haven van Eerlehuizen en ik is het misschien achter mij zien. Ja, het houdt er wat op. Het is net meer zo druk op de boordjes. Dat is een beetje het probleem van Eerlehuizen. Maar ik heb een plakje gevonden, daar staan nog een heleboel mensen bij elkaar. Dat is hier en daar gaan we even naartoe. Nou, daar is het toch nog wel redelijk druk. Dat is nog redelijk druk. En volgens mij wie daar van de morgen de routebespreking. Wat is nou kijk die rol? Want toen was dus adviseur bij Drachten. Wat is nou die rol on boord bij het scootje van Heerenveen? Nou, ik ben de man die voorop zit bij de start. En bij het achterdelsturen van skippen en al dat soort dingen. Bij de lieren doe ik wat. En ik ben in de trainingen... probeer ik de jongens te coachen en werk in. Bij de zweden, de pijler, de nijllieren. Ja jongens, het kind. En het doet achterna blikken het kind net, dan krijg je de schuld. Ja, klopt. Ja. Dan krijg je de schuld. Maar dat is maar ik weet best heen, hoor. Nee, okay, we verklappen nog niks. We verklappen nog niks, jongens. We gaan eerst maar even naar de wedstrijd, naar het wedstrijdverslag. En Joert, beginnen we eens een keer op de routebespreking. En in Eerlehuizen wordt dat dienen onder toch wel wat Spartaanse omstandigheden. In een loods.
En voor een aantal skippers, maar dat moet toch eens een keer echt gebeuren. Begelijks voor Johannes Meter van Langwaar. Vliegen hier wie hij nog de verrassing met een tweede plak in het eindklassement. En nu zit de Swan tiende. Wat is er aan de hand? Het grote verschil is volgens mij dat wij doen niks zoals vorig hier. Dat ken het. Nou ja, wij rennen Elieke hut als vorig jaar, maar ik had het idee dat de oren krijgen wat harder rennen. Dus we komen overal elke keer wat tekort. En we zijn ik net gelukkig in de slagen. Het is zo gelukkig maar je wat ouder dingen. Ik denk dat we met nog meer is bezig waren. Maar... Heb je in je vorig jaar gewoon wat meer gelokt? Ja, vorig jaar wie het wel. Alles ziet mooi. Alles ziet mij, ja, vorig jaar. Elke slag die maken we goed. Kon je de voordeel, nou oké, de krijg net voordeel. Ja, en dat. En het probleem, het is wel mooi natuurlijk, maar als je juist van nummer 14 en nummer 4, lees ik gewoon op een riegeltje eigenlijk aan de ronde op het einde van de wedstrijd. Dus dan doe ik maar iets mis te gaan en dan zit het achterom. Dat is juist er wel. Ik bedoel, nummer 1 en nummer 2 van vorig jaar zitten alle twee helemaal achterin, tredje en 12. Ja. Nou, iedereen heeft het hudder en je bent eigenlijk gewoon hingen bleun op hetzelfde niveau als vorig jaar. Zo lees ik het dan maar uit. Toch hoop ik wel dat je er wel wat bij komt haasten. Ja, maar dat gaat ook wel gebeuren. Ja, let maar op van media. Ik hoor die drone. Ja? Ja, ik hoor die drone. En dan naar een oren toch wel wat chinvallende skipper Alco Rijenga van het Jereveen Juster. Hier pech. Hij kwam op een langwaarde wiel als tredde oer de finish. Maar verleerde uiteindelijk toch een protest van de hele mannen. En dus 14 punten onder de broek. Dat komt nou net uit wat we graag willen. Wat wil je hem graag? Wij willen graag mooi vrienden. En dat hebben we Juster ook niet in. Alleen we kregen Juster de deksel op en dan dat je uitstraft wordt voor een lietsfoutje. En dan moest helaas maar 14 punten naar de wedstrijd laten verlitten. Terwijl het tweede plakje voor u wel heel erg lekker weer geweest. Ja, maar dat zou ik zeggen. Van, ik kan moeilijk zeggen van Siel nou eens een keer voor iemand. Dat heeft hem Juster nog niet. Nee, dat bezoek je wel elke dag weer. We vechten voor waar we werk zijn. Alleen we hadden pech wat gaan maar de lotterij Veen op je top. Maar ja, omdat je voorin staat, dan bloei je voorin. Ja, jij dan wordt staat als laatste en eindigt als laatste. Ja, ter hen wie een gakje bij de eerste boei. Altijd slagen het beste bij de eerste 3 of 4 jaar maar boeien. En ook als het achteraan aansluiten. Ja, dan ben ik krijg die elite dinkies die het verschil maatje tussen de wedstrijd wel of net mooi voor inzielen. Het skipper in het hut zat. Als er wien is, dan rent dit skip goed. En, kampioenskoetje. Ja, alleen op een stil waar hebben we het net noffelijk van elkaar met de tugage die we hebben. Maar hudde wien wel. En vanmorgen werd er ook weer op geweest. Nou, dan stuurt er als een boordje. En dan doen wij, als wij dan een goede ding door en we starten goed, dan zullen wij goed denk ik bij de eerste mei. Ja, dat zei die skipper, Alco Rijenga. Ja. Ik kan je vaststellen, je ziet Juster knap voorin. Als sterren over de finish, dan krijg je dus dat protest, dat verliezen van de hele mannen. 14 punten erbij. Je hebt hier een goede smoring. Ja, zeker. Hier een goede smoring. Maar ja, het is uw eigen fout. Dus ja, dan kun je een deksel op je neus krijgen. We hebben mijn groene vlag, heb ik erkend dat het is fout wie Juster. En dan hoop je op coulance? Ja, natuurlijk hoop je erop. En dan kan je op je uitslag een extra 3 punten erbij. Dan gingen we 6 punten gewoon. Maar Mink, wie keihard? Ja, wie keihard. En Cambuurman, hè. Dus, Cambuurman? Ja, en ook is de Jereveenman. Ja, zeker ja. Dus dat lijkt me ook. Nee, flauwekul. Nee, maar dat we even mis. Maar ja, dan, dat baan, dat bij mij persoonlijk wie dat redelijk gauw weer voorbij. Ja, maar die focus, die knop maakt weer om, want je moet er weer gewoon presteren. Hier op een Vluzen dit maar, met een lastige wien. Nou ja, elke zei het zelf ook al, mooi hudde wien, dan ben we er wel aardig, hebben we er wel mooi te voeten. Maar ja, je weet wie dat... maar dan krimpt hij en dan rommelt hij weer. Ja, maar we zien het, de staat wien er het goed bij, dus ja, dan zie je achter de feiten, dan zet het dan niet. Dus en we skarrelen de ring eromheen. Ja, het is het is wel echt een deceptie. Ja. We behalen wel echt een stekker. En dan maak je een domme fout nog bij zijn boei. We zullen nog net de volle verklappen, maar natuurlijk eerst de meeste Tuchel eten, wat dan ook krijgt dan horen we hier. We beginnen eerst eventjes met een reactie en het verhaal van die skipper Alco Rijenga over de start. En weet je vooral om tinkermatten hier bij de Vluzen. Nou, het lastige hier is dat de stad heel vaak hier onder het warp loopt. En natuurlijk is dat voor het publiek en daar zullen wij voor. En dat is verschrikkelijk droog. Het ziet net volle wetter. Dan komen die zwippen omheen en dan is het scootje heel moeilijk te sturen. En kijk, krijg ik even de wens weer om hem eigenlijk 100 meter verder te lezen. Dat één wat van die droogte houden binnen. Maar dat willen ze niet. Nou, ze zeggen elke keer dat ze het doen. Dus ik ben heel benieuwd dat ze het nou wel doen. Want ze doen het nooit. Nou, nee. Maar ja, ik snap die meesten. Je moet je publiek ook wat tevreden stellen. En die wil ik een mooie wedstrijd zien, maar een mooie start. Ja, dan moet de scootjes een beetje meer wetter onder de kont. En dat was zo noffelijk.
Ja, spietig genoeg voor Alco Reijenga en het scootje van het Heerenveen. Zorgen we hier de start toch weer op het vertrouwde plak lezen. En die start die is op een nij in één keer goed. En daar gaan de scootjes dan. Het eerste cruiserek in op wij naar die eerste tonnen. Van Elehuizen naar zowat Hielendal naar het Heidenskip. Ja, en dan kiezen de meeste scootjes voor een bakboordstart. En dat blijkt dan echt de goede kaart te wijzen. Want hier krijgen we de eerste tonnen. En dan shop het daar al het Jenneworste scootje dat er als eerste is. Skipper Gerrit Pietersma. Die viel hem duidelijk thuis hier op het Rommewetter. Dat die waantje ook al blikken bij de wedstrijd op het Snitsemar. De scootjes die hier op bakboord komen, die hebben voorrang. En vooral dan het duel tussen Akkerem en Grauw. Dat is heel spannend. Pieter Meter leidt als binnenste skip en kan daarom als twadde om de eerste tonnen heen. En dat kan alle jaar correct. En daar is dan ook de koprenner van het algemeen klassement. Het zit de Snekerpan van Douwe Visser bij Hielendal Faroon. We varen een songglas en dat betekent dat we 2 cruiserekken en 2 vaderwienserekken hebben. Dat er dan krijgt in je route Sion op zit, komt er niet in de hele mannen heel sterk opzetten. Ze stekken hier mooi binnen terug bij de Boppenwiense tonnen en daarmee pakken ze het tweede plak oer van klassementsleiders Snits en ek Akkerem. Maar één ding is dan wel duidelijk op dit moment in de wedstrijd. Het Jenneworste scootje had de boel goed op wadder en rint er 4 uit. Daar gaan ze. Het Jenneworste scootje van Gerard Pietersma. En hoe gaat het dan met Alco Reijenga en het Heerenveen? Nou, let goed op. Want het gaat finaal mis. Na dik een uur in de wedstrijd maakt het er hier een cruciale fout bij deze tonnen. Hij kan hem net onzielen en leidt eigenlijk maar wat in de wind te blabberen. En ze zitten hier boppen op het tonnen en moeten dus een extra rondje draaien. En daarmee zakken ze naar het laatste, naar het 14e plak. En dan heb je goed de smoor in. Harmen Brouwer. Dat ziet er echt wel heel dom uit, ja. Op televisie ziet het er nog dommer uit dan in de realiteit. Ja, een van die bemannings... Fut, boei, fut. Dus ja, slaat het... Nee, toen maar. Ja. Hoe kan dit? Ja, hoe kan dit? Ja, achteraf is het een go in de kont zien, maar we gingen gewoon de draaimatten en een klap kom meegehaald en dan huppatee op bakboord op die boei dat we een goed onzielen komen. Maar ja, dat is de keuze die je dan misschien al samen maatje. Dus kleren, dat is ja, een domme ratschuld, kleren. En dan zit je weer achter. Maar waar is je schuld is dit dan? Nou ja. Uiteindelijk, hoe ik zei, ze van de skip. Ja, maar we doen het machinaal. Ik vind tuurlijk. dat lullig altijd om te zeggen. Dat we doen het machinaal. En we zijn een team machinaal, dus we doen het machinaal. Dus ja, dat is gewoon nu eigen fout. Maar hoe is dan de sfeer aan boord? Nou, die is vrij bedrukt, zeg maar. maar dan al gelijk had je hem daar bij die boei op zitten? Nou, of komt dat pas had je hem dan weer op bij het skip liggen? Nou, in eerste instantie dan is het wel even godverdorie aan het aan. Maar dan in het vaderwiense rek, dan maak ik weer de kappen naar voren en gas met die bak. Want het skip rent hut genoeg. En dan maak ik gewoon zien dat je er weer bij komt in ieder geval. En je best even verdwaald. Ja, want je koerde op een gegeven moment wel wat onsluiten. Ja, klopt. Ja, dan ik... Onsluiten bij Huizen? Ja, bij Huizen, ja. Dat willen we net zeggen. Dat willen we graag van inzielen. Dat is uw streven. En met alle respect naar alle oorskippen. Dit skip, je hebt net wat we nou staan. En dat skip met je hebt voor in te zielen. En dat is wel heel frustrerend op dit moment. Kan ik me vaststellen. Je wil graag Farin, maar het slag het maar hield niet. Nee, net. Absoluut. Dat is het. Maar maak je het wedstrijdverslag want het is je net al te makkelijk voor de skippers. Want de wind krimpt en rommelt de hele tijd. En dat betekent een heel soort wisselingen in het veld. Alleen nog Jenne Woord, die krijgt er alle jaar helemaal niks van mooi. Want zij horen de hele midden een geweldig grote vastsprong. Zorg eens hoe 4 ze hier op een vloes val lezen op de nummer 2, Grauw. En daarachter had Snits, dan werd Stworkenwiksel mooi, de hele mannen voor het tweede plak. De finish wordt hier dan bij de decline. Dat is vanzelfs mooi voor het publiek. En dan ben we tjoegen van een historisch moment. Want Jenne Woord wint hier voor het eerst op Elehuizen. Gerhard, wat een mooie eerste plak, Joort. Eigenlijk onbedreven. Ja, prachtig. Mooie start. Ja, en dan hij is leuk zijn, dan kan je verder rennen. Vertel eens, hoe hing je hem die start? Nou, we zitten onderin en er zit een heel soort. En Balt zat wakker die hier de mooiste start. En wij zitten de krek even boven en Jouwer zit de krek boven u. En die gewoon hier in het boekje. Ja. Maar je hem rond wel heel goed. Ja, we zijn in de gang op de startlijn en dat is mooi hè. We zijn ook wel eens wat te letten, we zijn wel wat te betiet, maar
Dit keer weer precies goed. En dan just dat je hem hield iets verder uitrennen, hè? Ja, maar dat is altijd zo. Als je veronlijst, dan kan je in eigen slagen kiezen en dan heeft het altijd mee. En dan, ja, dat is heel logisch. Dat wij achterin zitten, dan komen wij direct het wij. Dus dat is gewoon dat is gewoon zo. Heeft het klassement in de holle? Nou, net echt. Ik krijg al jet vandaag, maar dat denk ik wel goed. Gewoon een ouwaatje. Het is nog steeds nog 4. Wedstrijd voor wedstrijd. Wedstrijd voor wedstrijd, een gankje voor gankje, vlaagje voor vlaagje. En dan komen we vanzelf ergens. Oké, lokwens. Ja, bedankt. Ja, wat mij opvalt, hij zei van ik heb het klassement net in de holle. Zo je hem dat? Nou ja, ik denk, hij praat echt heel rustig. Hij had woon en zei ja, nou ja. En het bleef heel rustig. Onderkoeld? Ja, nou onderkoeld is een groot woord. Maar ja, er straalt wel een bepaalde rust van aan. Dus ik denk inderdaad van, ja, dan kun je wel druk maken om het klassement. En je weet ongeveer wel weet je staan. Maar ik denk, als je dan krijgt woon hebt en dat je dat vieren en de omroep stiet gelijk boven op die noos, ja, dan ben je er net echt wel bezig, denk ik. Nee, ik ken hem wel aardig, uw maat. Nee, ik denk net dat het er maar bezig is. Nee? Dat komt pas in de tweede week? Ja, ik denk dan wordt er wat zenuwachtig en zo. Dat komt goed. Hij wordt altijd wat tipt als een van de favorieten. Maar zoals vorig jaar en het jaar ervoor maken er wel wat foutjes en dat er wat gek. Maar Joert, bijvoorbeeld dit hier, hè? Nou hier op een Vluzen, op het Grutte Rommerwetter, bij Terhenne of op het Snitsemar, Winterrek. Waarom is het Jennewoordse scootje zo goed op het Grutte Wetter? Ja, dat weet ik net. Hij had hem gewoon met deze wino goed onder praat. En wat is zelf ik al zei, bij de start er goed bij. En dan gaat hij uit de brandweer. En ik een goede bemanning die al jaren en jaren bij elkaar is. Want ja, mijn hart is de rikskipper op West. En ik denk dat de helft van de bemanning, van diezelfde bemanning, nog steeds bij hem ziet. Echt weer, ja? Ja, dat ben van die... En wanneer weer het dan met die hart? Dat is al jaren verlien. Ja, klopt, ja. Maar die man, die rijdsnijer, is jongen, een stukje spierman, jongen. Ja, bouwen en zitten. Ja, dat fenomeen van Jennewoord. Remkes, ja, dat is ja. En wat kunnen we zeggen hoe snits, jongens? Want ja, toch weer steady, hè? Weer treden. Ja. Zijn minste klassering is een 6e plak. Ja, dat is echt... top gewoon natuurlijk. Hij doet, maar dat doet ik eigenlijk al jaren. Ja, vorig jaar weer dan even minder, maar hij skarrelt er, hij fluistert er mooi doorheen. Zo. Hij is de favoriet, toch? Dat mag je wel stellen. Nou, hij is wel, ja. Ik de skipper met de meeste ervaring en ik denk dat dat wel echt de favoriet is, ja. Maar ja, vlak deze man ik het doet, want die kan ik zomaar kampioen worden. Gerhard. Ja, absoluut. We pakken even de uitslag erbij, jongens. De uitslag hier op Eerlehuizen, die staat op kaart. 1 dus Jennewoord, 2 Grauw, 3 Snits, 4 de hele mannen, 5 de Lemmer, 6 de Jouwer, zo'n woord zijn. Dan Langwar. We hier toch meer verwachten eigenlijk van Johannes. 9 de Akrum, 10 Drachten, Olve, Ljouwert, Huzum. 12e, maar die had het protest verlen, nevens mij, van Jereveen. Kunnen we aanstaan, Harmen even Jere. Is Wolle 12e klasseerd, 13e Starem, de Zuidwesthoeken en 14e het Jereveen. Maar hier hebben we het protest doen, hè? Ja, klopt. Ja. En dat betekent dus dat alles een plakje omheen gaat en dan is Huzum dus als 14e eindigen. En dat brengt dus dan naar het klassement en dat zit op kaart. Snits, toch wel... met 13,8 op het eerste plak. Daarachter met 3 punten. Jennewoord van Gerard Pietersma. We tipt terug tussen toch Harmen Brouwer. 16,8 op het tweede plak. 3 Akrum 20. Dan Grauw, De Lemmer, Drachten en Starem. En dan gaan we naar de tweede kaart. Want daar op zit het Jereveen. Eerst nog de Jouwer. 9 de hele mannen. 10 Langwar. 11e Wortzijn. 12e Ljouwert. 13e. Daar ben ze dan het Jereveen, Alco-Rijenga en 14e Huzum. En dit doet zeer, als die kaart erbij pakt. Ja, dat is net leuk. Nee. Maar we hebben nog 6 wedstrijden leuk, dus wel dit is net iets veel slaan. Morgen dan geven we er weer plat voor en dan zullen we wat zien liggen. Dat we de tweede week naar voren komen kunnen. Gas geven. Gas geven met die bak. Gas geven met die bak. Jongens, we beginnen naar je collega Arjen Bosselaar. Ja, ik sta hier in Eerlehuizen en ja, eerlijk is eerlijk, het is hier net zo druk als in de oren plakken. Het is hier vol heel gezellig, maar goed. Ik zal nog even praten met Teunis de Vries. Teunis is van de wedstrijdleiding. Allereerst Teunis, hoe wie de wedstrijd?
Nou, we hebben een hele mooie wedstrijdschild. Mooie zonglasbaan erin. Mooie windkracht 4. Dus we zijn eigenlijk wel heel tevreden over hoe het gingen is. Nou ben je hier in Illenhuizen eigenlijk de enige SKS-commissie zonder eigen scootje. Hoe is dat? Nou, dat is wel lastig, want we hebben eigenlijk wat minder mogelijkheden om inkomsten te verwerven. En op die manier moeten we wel heel kritisch naar onze financiële boekhouding zijn. En aan de ene kant proberen we natuurlijk sportief een mooie wedstrijd te zetten. Aan de andere kant moet dat ook mogelijk wezen door een goede financiële onderbouwing. En we hopen dat dat de komende jaren plak vinden kan. We hebben een hoop geïnvesteerd in creatieve ideeën, naar je mensen, naar je bestuur er komen voor Dorpsbelang Illenhuizen. En daarmee hopen we dat we de komende jaren vooruit kennen. Ja, want er zijn al jarenlang wat problemen. Vorig jaar had de Skippers het startgeld voor miljoen. Vorig jaar ging je met nog een tinte, die hebben nou echt net. Nou ben er ook mensen die zeggen, misschien moet we gewoon 2 wedstrijden op de eerste markt versielen. Hoe zit dat in orde? Er is commissie poer op het schijn. We zullen hier 800 hier in Illenhuizen en dat moet ik bloeien. Dat zou je uiterst best van doen. We hebben net van niks nou een heel soort nieuwe ideeën getroffen en zat te schijnen dat redelijk succesvol. Er zijn aardig mensen van de jongen en ik enthousiaste mensen. Ik ondernemers staan erachter. Dus volgens mij kunnen we voorlopig in Illenhuizen nog wel even vooruit. Ja, want je hebt met een keerwerking ook met Dorpsbelang, hè? Ja, er is een bijzondere samenwerking tussen de wetensportvereniging De Vluizen, die doet het witte gedeelte, en het droege gedeelte, dat we dienen terug Dorpsbelang Illenhuizen. Die zieken er vrijwilligers bij, Sportclub De Woorde en alle mensen die het maar wat van kennen en wat van willen. Die zijn erbij belutsen. Van bij de stekkersteen tot het parkeren en het dorp staat erachter en op die manier hebben we een prachtige gearworking tussen sportief en dat je wat voor de mensen van kennen. En wij hopen dat het nog lang bestaan blijft mooi. Arjen, de Jestet, de SKS met Bluwen op de Vluizen. Ja, als je hier al 800 hier zielen, jongens, dat is ook een mooi ziel bouwen, toch? Daar kunnen er nog wel 800 hierbij. Lijkt het mij ook. Hey, Volkert, daar heeft er een mysterie. In elk geval, daar heeft een vraag gekregen van een jogger. Ja. Wat wie die vraag? Die vraag die kwam van Cor de Vries. En, Cor de Vries? Ja, uit Haans, geloof ik. Ja, we kennen hem allebei. Ja, dat wil ik wel houden. Nee, toch? Nee, Cor de Vries, ik maar knikken niet meer aan. Cor de Vries, van mij is een hele beste kerel. En die hier heeft een hele goede vraag. Hij net alleen nog weer nat wou worden. Maar eerst Cor. Cor. Ja, wat is de vraag van Cor? Ja, maar die 2 oren, dat ging over het pijl. Want er wie heel veel mensen die vonden dat echt, waarom peilen ze? Ja, om te zien hoe diep het is. Maar ja, dat is net weer. En waarom peilen ze een hele wedstrijd erop? Want ja, als je ergens Delwest bent, dan weet je toch wel dat diep genoeg is. Dus waarom zou je vast lezen? Dat is een beetje, wat mensen denken van het pijl. Maar dat zit heel oors. Dat zit heel oors. Dat is misschien wel het meest technische puntje van dat hele scootje. Ja, dat heeft wel gelijk. Ja, dan heb ik dat goed uitzacht. Ja, dat is heel belangrijk. Vertel. Want je on die pijlstak, er staan markeringjes op. En dan on die markeringjes kun je dus zien hoe diep het is. En daarmee kun je dus het zwart verstellen. En dat kan dan heen gezet worden of leger. En dat hangt dan dus inderdaad van die diepte na. En dat zorgt ervoor, echt heel technisch, dat moet goed zitten. Want als een scootje dan de wien in de ziel krijgt en de zo'n geen zwart op zitten, dan varen ze maar eigen zinnen. En eigenlijk zorgt dat zwart er dus voor dat dat scootje een beetje op koers blijft. En om dus te verzwargen, dus net bovenop een tonnen, maar er mooi netjes omheen kiest. Ja, is net dus, onbelangrijk trouwens. Precies, is dus de tonnen, of nee, de tonnen, het zwart. Harmen, dankjewel. Ik heb er een hele dag over die. Dat moet het er even goed uitkomen. Ja, klopt. Dus heel belangrijk. Steen niet bij. Ja, dat is mooi. Maar dan dat zorgt er dus voor dat dat heel goed zit. En gas geven. Nou, ja. Bij deze dus. Is het er weer oplost voor Cor? Ik kan het mooier vertellen. Nee, toch? Ja, nou, shit, dat is een compliment. Schouderklap. Een schouderklap. Dank, jongen. Kunnen wij nog mooi eventjes een oorpunt omsnijden, Harmen? Want nog iets oors. Doet Tien Hoyt zei van in 2003 van ik hoorde me op als skipper bij Heerenveen. Ja. Doe hier toch natuurlijk hopen van misschien komen ze wel bij mij om skipper te worden van Heerenveen. Ja, bij mijn broer. Hè. Ja, of bij die broer. hij heeft het goed er gewoon. Dus
Waar het dat toen? Nou, met bestuur en zo. En, op dat moment wie Siets en ik hebben samen dat we dat toen nog net aan tafel in voor jezelf. Dus ja, dat is het eigenlijk. Ja. Ik wil aan brede lullen, maar zo is het. Ja, maar baalde je net? Wie is teleurgesteld? Nee, want we het zelf mooi dat we eigenlijk, eigenlijk voor jezelf dan het echt klaar van winnen, dachten we. Dus. Ja, en ben je er nou wel klaar voor? Nou, het kriebelt wel eens, ja. Tuurlijk. Als er een keer een scootje bij je komt en er is een plekje vrij, ja, tuurlijk, ze mogen altijd bellen. Maar waarom wie is het doen nog net klaar voor dan? Nou ja. Hoe is het hier strietig? Ja, klopt. Maar je krijgt hoe je zelf dan je leven dan in elkaar steekt en al dat soort dingen. Dus ja, je moet ook wel wat stabiliteit hebben. Of het een oortje in die zijn van, ben je er nog net klaar voor? Nee, helemaal niet. Ik ben wel capabel genoeg om te bepalen of ik er wel of net klaar voor ben. Maar nou bijvoorbeeld, want Auko, wie echt gewoon bemanningslid. Ja, klopt, ja. En hoe is dat dan? Want nou, zijn status is in ieder geval verloren. Hoe is dat dan? Want hij wie eerst gewoon bemanningslid en hij is nou skipper. Ja, nou, ik denk dat die status wel wat mooi valt. Ja, tuurlijk, als je skipper bent, dan ben je baas op het skip en hij bepaalt wat er gebeurt, clear. Hij is de eindverantwoordelijke. Hoewel ik mij heel verantwoordelijk viel en u ziet zeker, die viel zich heel verantwoordelijk voor wat er gebeurt op het scootje, dat voorop staan. Maar ja, goed, het is wat het is. Dus, maar zoest dan nou al die eindverantwoordelijkheid onkennen? Nou, ik denk... ja, tuurlijk. Het moet altijd lukken ook. Maar ik denk dat maar ik heb mijn hart en zo erbij, dan zou je dan niet bijstaan bij u. Als adviseur? Ja, gewoon mandje. Dan ken je mooi van de Zuidwesthoek al, en dan ken je gewoon... Komt hij bij die? Dat is echt geen porum. Nee, flauwkeel. Nee, prachtig natuurlijk. Ja. Maar als je skipper wist, dan wordt die hart die adviseur? Nee, net mijn adviseur, maar die komt er dan wel bij, ja. Die man heeft zoveel ervaring, man. Die man is haast op een scootje geboren. Dus, kampioen? 3 keer? Ja, kampioen, ja, tuurlijk. Dus die werd wel van de hoed naar de rand, ja. Maar dat was nog altijd, dat is wel die droom, om nog ooit scootjeskipper te worden in de SKS. Ja, tuurlijk, dat is het ultieme, denk ik. Om dat ooit eens een keer te doen, ja. Ik zie het wel vaker, de nostalgie van het scootjeszeilen, van vroeger en zo. Dat vind ik persoonlijk hartstikke mooi en hartstikke belangrijk. Om dat wel voor eigen te houden. Dat is gewoon voor mij heel belangrijk. En zo'n scootje, dat is gewoon iets unieks in de wereld. En dat maakt bestaan ja, prachtig mooi, tuurlijk. We gaan nog eventjes naar Volker, want Volker, daar heeft nog iets bij die pijlstok. Ja, ik heb er nog een toevoeging op. Want, ik stel je zoiets. voor, je bent met het pijl, dan ben je dus de hele dag bezig. En dan kan je schouder, die schouder komt, daar bedoelt niks van hoe, denk ik. Je kan er altijd nog wat oors mooi uitvinden. En dat heb Joert ook even bestudeerd. Harmen heeft een joekel van een pijlstok om. Hij past hier net eens in de studio, zo groot eerder. Maar een pijlstok, als dat pijl zet best en hij lijst van die schouder, dan kun je een puntje altijd er nog even een lijntje omzetten. Kist er mooi visje. Ja, Harmen, het is gewoon, je moet logisch nadenken, maar dan heb ik wat. En dat logische nadenken, dat die Arjen echt, oh jee, doosartist kist er echt maar vier hebben. Dus dat lijkt het een beetje op dit. Zo. Nou, ik kan hier echt net een hele mooie, dikke, vette sprong maken. Het is geen want dan ben al die lampen kapot. Maar ja, dat pijl, dat is dus gewoon een heel technisch en super technisch verhaal. En als boetensteender, als theaterman, dan kan ik er gewoon geen pijl optrekken. Oké, jongens. Dankjewel Volkert. Ja, dus even weer de mogelijkheid om er even rond te gaan naar Arjen Bosselaar. Ja, Arjen is juist de band speelt. Alleen het wordt nog net echt lukken maar doorzien. We zullen hier eens even wat mensen vragen wat ze ervan vinden hier in Illahuizen. Meneer, mag ik wat vragen? Wat ben jou? Wat zeg je? Wat is jouw naam? Willem-Jan. En Willem-Jan, is het wat hier in Illahuizen? Ja, het is hier geweldig. Maar dat doen ze het niet. Ja, superleuk. Maar dat danst niemand. Oh nee, ja, dat weet ik niet. Iedereen heeft het naar zijn zin, maar is niet aan het dansen, nee. Nou, Willem-Jan heeft het naar zijn zin. We vragen even nog wat mensen van de EHBO. Mag ik wat vragen? Heeft u het druk gehad vandaag? Nee, helemaal niet. Het is hartstikke rustig vandaag. Dus de EHBO is net nodig geweest? Altijd nodig.
altijd nodig, maar Joert voelt het wat daar. Nou, we zien hier nog eens even wat meesting op. Er wordt je net doen ze, dat is toch jammer. We vregen nog eens even in. Meneer, mag je wat vregen? Waarom wordt er net doen ze hier in Ellehuizen? Sorry? Waarom wordt er hier net doen ze in Ellehuizen? Waarom we net doen ze? Ja. Nou, daar komt de aanstand, met beeldsgezondheid. Nog meer? Ja, nog meer. Alle machten, ze hebben nog meer nodig. Nou, dat is toch niet best? Dames. Nee. Nou, je zegt het, er wordt nog net nog volle doen ze. De jeugd heeft de takkomst, die doen ze het wel. Dus misschien komt het nog goed hier in Ellehuizen. Ja, de jeugd die zit al wel op het doelsvier. Alleen heel soort doen ze, dus zei ik net. Trouwens, morgen dan zitten we op Staren. Ja. Op een Grutte Mar, Silo op IJsselmar. Altijd mooi. Romwetter, jong. Romwetter. Knallen met die bak. Ja, ik verwacht je nou wel wat van hem eigenlijk. Hè? Ja, moet je eens opletten. Kratje bier? Voor wat? Eerste traaien. Eerste traaien, dat is het. Okay. Eerste en traaien. dan krijg je van mij een bos blom. En dat hier gewoon het begin of zo. Ja, wat moet ik met die kutblom? Jongens, we gaan even naar het waarkaartje. Het waar morgen, het wordt morgen 20 graden, dat jouwt al hier niks. Maar het is krijg fjouwer uit het noordwesten. Ja, we zeiden juist al, hoe de wien, daar klaar je net hoor. Nee. Dat is al hier prima, krijg fjouwer. En Jim eindigt dus bij de eerste traaien. Absoluut. En Sanet? Dan hebben wij een feestje hier bij de crew van Omroep Friesland. Ja. Jongens, die gedankt van je komst. Harmen, hartstikke mooi dat je weer het Volkertek. Morgen dan zit je hier aan de Tjerkstra hier aan tafel. En verslagjouwer, commentator Gjalt de Jong. Ik zou zeggen, morgen in het Scootjesjournaal, dan vanuit Staren. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Heima en Hielkema en .frl.